Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Had hij een Harry als jongen, jongens? Ik bel je hem. Nijswarg, dat is Joen, de reden 3. En dan heb ik het net over uitzieken, maar Nijswarg vaar onder oren Jaap Stalenburg, die het een stadionverbod kregen het. En ik Nijswarg vaar Gerard Bos, die als Cambuur-watcher dregen tieren trommakkert. Daarom in Bient Sport de grootste knuffeljournalist van Nederland. Ik weet zeker dat hij hem leuk gaat vinden, hoor. Ja. Hé Jaap! Te laat. De temperatuur is op dit moment 44 graden! Koud, hè? Bierenkoud. Wat is het koud, hè? Wat nou weer? Willem, kijk, je was te traag. Te traag? Ja, je bent te langzaam, je moet boem. Zeg maar gek is die. Guus, we gaan naar die wereldtitel. We gaan rechtdoor naar Parijs. Hey. Ja. Hij is binnen, maar ik weet niet of dit de bedoeling was. Ja, dat zou kennen we zelfs Harry Vermegen in optima forma. En nou ja, het spijt me Harry, maar... Hey Harry. Ja, juist maar even een hoorn. Goedenavond, goedenavond. Hey, hallo. Dag Harry. Ja, goedenavond. Te laat. Ja, wel te laat, maar ja, hallo. Mijn navigatie, die stuurde mij door het bekende Techem. Techem? Of hoe het heten mag, Techem. Hoe heet het? Techem. Nou, Techem. En ik heb Techem wel een keer 40 gezien. En ik heb elke doodlopende weg in Techem heb ik ook onder controle. Daar woont Lutz Jacobi toch Hoe ook? vind je die? Ben je bij Lutz op de koffie geweest? Nee, ik weet niet meer. En rond. Ja, En die navigatie. Rico, ja, we gaan opnieuw weer. Weer doodlopen. Maar je kon eigenlijk gewoon Leeuwarden niet vinden. En al die mensen maar zwaaien naar mij. Daar is Harry weer. Ja, Harry is al voor de 50ste keer rond. En ik denk, hoe kom ik in godsnaam daar bij het RTV Friesland terecht? Ja, maar je bent Op er een gelukkig. industrieterrein inderdaad, ik geef het toe. Ja, Ook Maar je nog. bent er. Ja. Dat we is zijn er. Dat is het goede nieuws. Dat is hem. Ja, want we hebben net even een korte compilatie van je gezien. En hoe was Ja. het bij Henk de Jong? Ah, jongen, dat was zo leuk. Ja? Ja? Die Henk, ja. Die Henk Leuke is, man, hè? Die Henk is volkomen ontspannen. Ik bedoel, dus gewoon heel vrolijk was hij ook. En heel gezellig. Ja. En helemaal niet van... Oh god, de trainer die zit thuis. Of trainer, weet je wel... Hij heeft allemaal tegengezeten, moeilijk en dit en dat. Nee. Henk was gewoon Hij van, is nou ja, fantastisch, dit ja. is gebeurd. Ja. Dit heb ik besloten. De groeten, de mazzel. Harry, stap in mijn auto. Mee in de auto van zijn schoonvader. Nou, die heeft werkelijk een auto. Nou, dit... Ja, maar toch, eigenlijk, we sturen de meeste... 30 centimeter grote auto. precies. Ja, en wij in zo'n klein autootje door Dracht heen. En hij, we koffie drinken, dit en dat, en een parkeermeter. En Henk vertellen over, Cambuur en leuk. Maar waar gaat hij naartoe? Dat weet jij vast. Nee, Dat weet jij niet. want hij, weet je, kijk, wat ik tegen hem gezegd heb eigenlijk. Ik zeg, jij bent natuurlijk een hele geschikte om assistent te zijn gewoon. Bij een vrij grote club. Bij Bochum misschien wel. Ja, ik zei, als jij nou een goede club neemt met een goede trainer en jij bent daar een assistent. Zo'n gozer, die zou ik als trainer graag willen hebben. Zo een als jij. Ja. Harry, eventjes, want we hadden je ook een beetje naar Henk gestuurd om een beetje uit de putten te trekken misschien wel. Hè? Want ja, Henk is natuurlijk hartstikke positief, maar als er een nog positievere kijk op het leven heeft, dan ben jij dat eigenlijk, hè? Nou, ja, je bent toch een positivo, of niet? Nou, niet alleen maar hoor. Oké. Nee, we kunnen Kan ook knap chagrijnig zijn. af en toe even lekker in het putje kijken hoor. Ja, maar we hebben opnames van jou samen met Henk de Jong. Ja. Daar kunnen we even naar kijken. Ja. Ja, staat er maar Nou, jongens. Henk, wat gaan we zeggen tegen de aanhang van Cambuur? Ja jongens, Ja. het is de laatste keer dat ik het ook zeg. En met Harry vind ik het prachtig. Achter die ploeg staan. Morgen een hele belangrijke wedstrijd FC Twente. Goede nieuwe trainer. Spelers zijn altijd goed geweest. En het moet net het laatste drukkertje hebben. Dus met z'n allen erachter. Morgen ook de uitwedstrijd. Er kan zomaar wat de verrassing in zitten. Maar zeker de komende wedstrijden zijn punten genoeg te halen om in ieder geval die na-competitie te halen. En als we die na-competitie halen, dan blijven we ook in de Eredivisie.
En succes met z'n allen. Ja, want hij heeft me niet kijk even bellen. Dat versta je natuurlijk niet. Hij heeft me net ook even gebeld, Henk de Jong. En hij vond het uitermate gezellig vanmiddag. Heeft hij me nog speciaal even verteld. Nou. Want dit is eigenlijk wat jij nu doet, hè? Korte filmpjes maken op internet. Ja, dat is voetbalflitsen.nl heet het. En dat, die zetten al die filmpjes erop. En ik vind dat heel erg leuk, want ja, ze hebben een grote site, ze hebben een grote Facebook, ze hebben Twitter en noem het allemaal maar op. En dat heeft een enorm bereik. En dat is gewoon waanzinnig, want je zet er iets op en boem, het heeft gelijk 90.000, 100.000, 150.000 views. En het is maar niks, weet je wel. En eigenlijk is dit de toekomst. Dus eigenlijk wat jij doet is heel ouderwets. Nou, dat is een beetje oude lullitas. Ja, dat is het gewoon. Ja, het is een beetje oude. Harry, komt dat ook weer terug met dat schieten in die slaapkamerramen met de generatie van nu? Dat was fantastische tv altijd, man. Ja, nee, ik weet nog in Harkema met Ronnie Pander, die toen bij Heerenveen speelde, daar kom ik uit de buurt. En dat was het gesprek van de dag. En daar hebben ze het nu nog over. Dat is waar. Toen in Harkema Dat is met waar. Ronnie Maar ja, je moet Geweldig, dat soort dingen man. dan niet meer herhalen. Weet je. Het zou leuk zijn. Dat is wel een Leuk, beetje van voor de oorlog. Ik heb nu bijvoorbeeld, nu komt binnenkort introduceer ik het spel met de bel. En, Het spel met de bel? Ja, het spel met de bel. Bel. En dan kan je overal spelen. Dus dat is een bel, je kan hem schieten in het café, Ja. want daar is de bel. Je kan hem doen in de kantine, in de voetbalkantine. En ja, je kan hem in het doel hangen. Ja. Je kan overal waar je wil, kan je knallen op een bel. Ja. En dat is dus, en dat heb ik nu opgenomen met spelers van ADO. En we doen het met spelers van VVSB in de kantine. Ja. En we gaan in een café lopen knallen. En dat maakt allemaal niet uit. Weet je, en dan doen we dat weer. Ja. Nog eventjes over Henk de Jong. Want Henk de Jong maakte dus een uitermate positieve indruk op jou. Ja. Hij zit niet in de put. Nee, tegendeel. Nou, Het mooi. tegendeel. En dat heeft hij me vele malen bevestigd. Ja. Want ik zei, god Henk, je maakt helemaal niet een aangeslagen of wat van een indruk op mij. Hij zei, nee, helemaal niet. Hij zei, ik ben helemaal opgewekt en vrolijk. Ik heb dit besloten. En dit is het beste voor Cambuur en het beste voor mij. En klaar is Kees. Oké. En verder geen gezeur. Hartstikke mooi. Dan gaan we nou even over naar Cambuur. Even in het Fries. Ik zet hem op. Ga je nu. gang. Ja, toch? Ga je gang. We gaan het gewoon Ja, doen. gaan we lekker Want doen, hoor. Juwet wie de training... Jullie worden nu ook vertaald op Google net, dus kom op. Zo is dat. Want Juwet wie de training van Cambuur, wie besletten Gerard? Ja, deels. Deels. En Juster helemaal. En Juster ook al. Ja. Is dat nou eigenlijk de nieuwe werkwijze van Keizer? Belachelijk. Ja, nee, dat is net een nieuwe werkwijze, zei het zelf. Maar dat wie al in deze eerste weken. Dus ja, Henk de Jong die ik was besluit training, maar dat weer dan ik deels. En juist weer het dus helemaal, je wordt van gedeelte. Dat wordt net een nieuwe tactiek. Oh, we hebben trouwens we hadden een interviewtje met Keizer. Kunnen we even een Sjen, dat hij daar zo uit. Dat geeft die jongens ook wat rust. We konden nog op een paar dingetjes de nadruk leggen. Nou goed, en voor de rest hebben we ook niet heel veel geheimen of zo. En na de eerste wedstrijd die we gespeeld hebben straks, dan zal iedereen weten hoe Cambuur speelt. En dan heb je ook echt geen geheimen meer. De uitgangspositie moet altijd zijn dat we graag aan de bal willen zijn. Dat we aan aanvallen toe willen komen. Hè? En dat zal niet veranderen. Ik zou je graag een opstelling willen vragen, maar je hebt al aangegeven, dat hoeven we niet steeds te vragen. Die geef je gewoon niet, hè? Nee, ik geef hem nu niet. En ik denk dat in de toekomst jullie slim genoeg zijn om te weten wat de opstelling wordt. Ja, de opstelling wordt nog net Joen. Het is een besletten training. Het liep het wel Real Madrid. Ja, ik moet zeggen, ik heb die besloten trainingen, dat is steeds meer de pest. Ik kom nog eens bij Ajax staan, mag het nog een kwartier per week ongeveer pers bij. Ik vind zo langzamerhand dat clubs daar veel te ver in doorschieten. Want ja, de media die zijn er ook om mensen een beetje enthousiast te maken voor de club. En gewoon journalistiek werk te doen. En ik vind het belachelijk dat een club als Cambuur de hek op slot doet. Ik vind dat een interessant doenerij van Maar 3 keer misschien niks. zal hij wel een heel soort verrooien ook Gerard. Want Nou vaak ja, is een misschien trainer die het nij is. Ik bedoel, Foppe de Haan die zet het Joey van den Berg centraal achterin en zit just op het middenveld. Doet Henk de Jong het oernaam van Alfons Arts. Toen kwam er een keer een oren keeper. Dus elke nieuwe trainer zal aan wat nijs van. Ja, hij zal ik heus wel zijn ding verhoorden. Wat zal hij van? Nou ja, ik denk dat er in principe net iets heel veel verhoorden kan aan de spelers. Want ik bedoel, het is hetzelfde materiaal. Hij kan net, het is geen Real Madrid inderdaad. Hij kan ik net even zien oren die nou op de tribune zitten en ineens promoveert tot basisspeler. Hij moet het met hetzelfde spul doen. Maar ja, tactisch jongen, denk ik dat ze zich volle meer per wedstrijd aanpassen zullen aan de tegenstander dit ze hebben. Volle compacter, volle meer gokken op de counter, dat soort dingen. En wat die besletten training betreft, joh, hij zal wel op spelhervatting en dat soort gekkigheid oefenen. Hè. En het is natuurlijk wel zo, dat kerst nog wordt aan, maar iedereen weet nou dit weekend toch wel hoe dat gaat. Daarom, daar is het zulke onzin. Al je videobeelden, dus het is inderdaad wel interessant doenerij, ja. Ik zou het net zo van Harry, jij loopt natuurlijk ook al jaren mee in de voetballerij. Wat zou jij nou doen als jij
als de trainer ergens nieuw komt. Harry inhuren. Ja, maar rigoureus de boel om. Ja, rigoureus de boel om. Dat moet. Ja, dat moet. Want die gasten zitten nu in zo'n spiraal naar beneden. En die komen daar dan niet meer uit. Dan kun je wel zeggen, ja, de trainer gaat weg, komt een nieuwe trainer en dat zou het dan moeten zijn. Nee, dat werkt natuurlijk niet. Want ze zitten al in die neergaande flow. Weet je wel. Je moet zorgen dat die focus van die spelers totaal anders komt te liggen. Dus al begin je maar met totale andere trainingstijden. Gewoon zeggen van normaal is 10:30 of 10:00. Oh nee, we trainen ineens om 1:30. Of om 1:15. Oh, 1:15. Ja, maar wat er een beetje... Weet je, dan is het anders. Dan ga je al met een andere instelling en een andere focus naar de club. En dat is goed. Ja, het moet totaal om. Ja, maar Harry, toen wij de tijd dat wij nog wel samen op trainingsvelden stonden, dan merkte je had ook een categorie trainers die bijna ervaren waren om in dit soort crisissituaties de Korbachs, de kistenmakers. Die zie je niet meer. Die heb je niet meer. Die heb je niet meer. Want het zijn allemaal eenheidsworsten. Het zijn trainers en eenheidsworsten dezelfde opleiding. Ik zie bijna niet meer het verschil tussen Marcel Keizer of Jurgen Streppel als ik ze zie of hoor praten. Nee, het is wat dat betreft is voetbal gerobotiseerd. Ja, maar er zijn geen personalities meer. Het probleem is natuurlijk met een trainer die er nu komt, die moet die ervaring hebben van, hebben we dit al gezien? Herken ik hoe zo'n ploeg in een neerwaartse spiraal zit. En wat doe ik daar dan aan? Exact, crisismanagers heb je en dan moet je dus, waar jij net al over had, de tactiek moet ook helemaal anders. Er moeten ook andere spelers inkomen in die tactiek. Ja. Je zegt ook tegen de spelers, hey, hou er rekening mee. Jij hebt niet altijd je basisplaats, is niet helemaal zeker. Dus iedereen is ook al, gaat de focus ook alweer anders. Oh, sta ik niet in de basis? Nou, dat weten we niet. Nee. Dat gaan we zien. Ja. Kijk hoe jij je inzet van de week. Kijk hoe je traint, hoe je weet ik veel. Dus dan gaat het al heel anders worden. Ja, Marcel Keizer zal het nou doen. Er is net iets een oude betellen, volgens mij, hè, aan Emmen. Ja, het is met die trainers op dit moment is het een wat wondere wereld en met het voetbal. Ik heb een stadionverbod bij Emmen. Ja. Ik ligt daar ook echt. Ik lig daar een mededeling over. Ja, dat is. Ik heb een stadionverbod bij Emmen. Ja, jongens, gewoon op televisie. Ik zal het kort vertellen. Bij Emmen. Sorry hoor. Bij Emmen is het. Maar hij zegt het zonder. Ja, het is echt hilarisch. Maar we moeten even voor de duidelijkheid, jongens. Het verhaal is heel leuk. Het is heel kort. Daar zit een directeur en die man heeft tot nu toe, was die bedrijfsleider bij een supermarkt, die stuurde 5 cashiers aan en die is nu directeur van Emmen. En ik had inderdaad, ze hebben een persbericht uitgegeven over het vertrek van Marcel Keizer, waarin ongeveer stond dat Marcel Keizer zo'n mooie promotie had. Ik dacht echt dat hij naar Chelsea ging toen ik de persbericht las. Voordat je verder gaat, ja, want we weten, je werkt ook bij RTV Drenthe. Je hebt een column geschreven. Ik heb een column gemaakt, daar heb ik eigenlijk... Kunnen we even naar luisteren? Jongens, we gaan even luisteren. Ja? Recht voor zijn jaar. Marcel Keizer verlaat FC Emmen en is met onmiddellijke ingang de opvolger van Henk de Jong bij Sportclub Cambuur. Want, ik citeer letterlijk, dit is een prachtige kans voor Keizer. Denkt Wim Beekman echt dat de volgers van FC Emmen gek zijn? Beste Wim, een overstap naar Sportclub Cambuur is geen promotie en een enorm afbreukrisico voor Keizer. Heeft Keizer mevrouw Beekman proberen te versieren? Ruzie gemaakt met de bedweters in de skyboxen? Het vertrek van Keizer schreeuwt om meer uitleg. Stadionverbod. Nou ja, ik bedoel, wat was de druppel, Jaap? Beekman vind ik wel een beetje uit deze Beekman, ik vond een hele milde column. Beekman is de algemeen directeur van Emmen. Bijgenaamd, overigens Joop Gal heeft volgens mij dat bedacht, de kruidenier. Zo staat hij het voetbalrij bekend. Deze man die raakte dusdanig van de kook van het feit dat er een grapje over zijn vrouw gemaakt werd. Dat doordat het feit aan de billen had gezeten van de misschien aan de billen gezeten had van mevrouw Beekman. Ik weet niet eens of hij dat moet willen. Waardoor ik vervolgens... Eerst werd de club geboycott door Emmen. Mocht geen journalisten van... Alsof RTV Drenthe daar wakker van lag. En vervolgens lees ik in het Dagblad van het Noorden maandag dat ik een stadionverbod heb bij Emmen. Dus beste Wim Beekman, succes. En ik hoop dat Emmen een mooi seizoen heeft. En zoek het lekker uit. Ja, maar we hebben het nu wel eens over trainers, eenheidsworst en zo. Maar er zijn ook beleidsbepalers. Ik bedoel, zoals dit. En maar je hebt gelijk. Ik vond het toch niet helemaal lekker bij. Nee, maar je bent ook niet lekker. Stadionverbod. Dat is toch belachelijk, maar het gaat nog verder. Ik vind het ook schandalig
dat die 2 Cambuurbestuurders die hier vorige week met Pinocchio-neuzen hebben zitten liegen, dat die in de media zo makkelijk wegkomen. Die hebben hier gewoon echt zitten liegen. Want Keizer was wel degelijk, was al rond op het moment dat ze hier zaten. Voor de mensen die net zien hebben, van we zijn hier aan tafel, van Jim weet het dan misschien nog net, maar Marcel Keizer wordt een nieuwe trainer. Maar keihard gezegd, nee, dat is niet zo. We gaan pas na de wedstrijd maken we een profielschets. Het is gewoon liegen. En wij accepteren dat met z'n allen. Accepteren? Ja, dat hoort bij het spel, jongens. Is dat een spelletje? Ja, ja, een spelletje toch. Zo gaat het toch. Ik vind het de Pinocchio. Zij vinden dat, ja, maar zij vinden het dan nog geen tijd om het naar buiten te brengen. Nee, maar dan onderling besloten. Dan kunnen ze het anders zeggen. Ja, maar goed. Ja, maar dan weer het woord liegen, dat is ook weer zo zwaar. Ja, maar wij missen toch gewoon, wij noemden net de trainers, die trainers, de kistenmakers, de korbachs. We missen ook krachtige bestuurders. Ja. Kan je een hoop van Riemen van der Velde zeggen, maar die deed wel op zijn manier die club. En ook daar heb je eenheidsworsten. Het zijn mensen die van die procesmanagers, die clubs leiden. Ja, ik hoor jou net zeggen dat het voor die trainer geen promotie is. Dat hoor ik net zeggen. Ook zo? Nou, dat ben ik niet mee eens. Kom op zeg. Nee. Als je nu kijkt, ik vind Emmen voetballen niet minder dan Cambuur op dit moment. Nee, maar dat is toch niet waar? Cambuur is toch een veel grotere club. Vind jij een promotie? Ja, natuurlijk. Ik vind het geen promotie. Ja, het is A-promotie naar de Eredivisie. B is Cambuur. Oké, dan is het promotie, maar dan is het toch geen persbericht van een A4'tje. Eigenlijk heeft Emma gelijk om jou een stadionverbod te geven. Ja, dat toch op. Natuurlijk is het promotie. Cambuur is toch een veel grotere club. Ben ik nou in de war? Yo, Emma, Sleeping Giant in Drenthe. Hou op. Hij krijgt morgen ook Cambuur is echt een enorme aanhanger. Een Ja, gigantische club, man. Ga weg. Als het hem lukt om Cambuur erin te houden, dan is hij toch de koning keizer. Het zou zomaar kunnen. Het zou zomaar kunnen. Harry, het kan ook nog dat Cambuur degradeert en Emma promoveert, hè? Hey jongens, maar nou we toch over Cambuur. Want Cambuur staat nou voor het eerst dit seizoen echt helemaal onderaan. Het is een 1-op-1 gevecht met de Graafschap. Ja. En er is trouwens één speler bij de Graafschap. Dat is een echte Leeuwarder. Mark Diemers. Even kijken jongens. Mark Diemers staat voor het eerst in de basis bij de Graafschap. Hij wordt gehuurd van FC Utrecht. Ik gun Cambuur het allerbeste, alleen dit half jaar even niet. Ik ben nu een superboer en wij moeten gewoon punten gaan pakken en we moeten er gewoon in blijven. Ik ben natuurlijk altijd een Cambuurman geweest. En geweest ben ik nu eigenlijk nog wel. Alleen klaar, ik ben nu bij de Graafschap en ik heb het hier hartstikke naar mijn zin. Het gaat hier hartstikke goed. Dus ik hoop uiteindelijk dat we Cambuur onder ons houden. Hoe leeft bij hem in de selectie die strijd met Cambuur, die degradatiestrijd? Ja, die leeft wel natuurlijk. Er zijn veel jongens mee bezig. Toen Henk de Jong bijvoorbeeld uitging, ook kreeg je gelijk de groep af van de trainer is eruit. En misschien liggen hier voor ons weer extra kansen. Dus zo kijk je wel naar je concurrent natuurlijk. Ik krijg wel veel berichten, ja. Zeker naar wedstrijden, zoals hier bijvoorbeeld thuis tegen ADO, toen ik man of the match werd en toen we uiteindelijk 3 punten pakten. Kreeg ik heel veel berichtjes uit Leeuwarden. En, ik heb je zien spelen, je speelde echt goed. En, weet je wel, maar speel niet te goed en help de Graafschap niet te veel, want anders zijn wij er straks uit en zo. Dus die berichtjes krijgen we wel, maar goed, dat is wel met een knipoog die berichtjes, dus dat is wel leuk. Nou, we gaan naar de kleedkamer, de plek waar het natuurlijk ook gebeurt, waar besprekingen worden gehouden en waar we uiteindelijk voor trainingen en na trainingen zitten. Dit is de fysioruimte dan. Hier worden we natuurlijk gemasseerd en zo, dat spreekt wel voor zich denk ik. En hier heb je onze kleedkamer. Klein op zich, maar dit is mijn plek. Hier, mijn shirtje hangt hier ook. Wist je nog wat er 2 april te gebeuren staat? Ja, dat weet ik wel. Dat is de wedstrijd tegen Cambuur hier thuis. Hè? Dus nee, die heb ik al omcirkeld in mijn agenda. Dus het is een leuke wedstrijd. In april sowieso 2 leuke wedstrijden tegen Cambuur in Utrecht. Tegen mijn beide oude clubs, dus daar kijk ik heel erg naar uit.
Ja, jongens, wat denken jullie eigenlijk? Waar degradeert er rechtstreeks? Cambuur of de Graafschap, Gerard? De Graafschap. De Graafschap? Ja, maar dat durft niet. Ja, nee, dat wil ik graag. Gebaseerd op wat? Gebaseerd op mijn eigen wens. Jongens, allemaal de riem aantrekken. Jij krijgt straks al die boze twitteraars allemaal midden op je nek. Laat hem even nu praten. Kijk, ik heb 8 jaar voor de krant eerste divisie gedaan. En dat heb ik nou wel gezien. Dus ik wil gewoon dat ze erin blijven. Want ik wil niet mee degraderen. Maar gewoon, het lijkt mij een zeer legitieme reden. We gaan wel thuis oefenen vast met de lift. Ja, nee. Gewoon één verdieping naar beneden. Jij moet een satéetjes eten bij Telstar, Gerard. Ja, maar wat denk jij dan? Wat denk jij, Harry? Wie degradeert er? Dat is moeilijk te zeggen. Dat is nou echt bekende koffiedik. Weet ik veel, geen idee. Ik heb allebei die ploegen niet zien spelen. Wacht even. Ik hoop. Misschien Excelsior ook nog wel trouwens. Excelsior, dat kan ook nog wel. Dat ze allebei niet laatste worden, Cambuur en de Graafschap. Het gaat dus 6 punten. Nee, maar kijk, die superboeren. Ja, het is natuurlijk ook leuk om in de Eredivisie te houden. Ja. Weet je wel, net als Cambuur. Cambuur is ook leuk om in de Eredivisie te houden, want zorgen sowieso voor de Friese derby en dan ben je dan ook kwijt. Ja. Dus dan hebben we het toch geregeld. Excelsior eruit, Cambuur de Graafschap erin, Sparta erbij. Mijn degradatiekandidaat is Excelsior. Die zitten vanaf begin december alleen nog maar punten verliezen. Een hele negatieve flow. En het is een heel matig elftal. Maar ik zie Cambuur toch een grotere potentiële degradatiekandidaat dan de Graafschap. Want er zit iets in die de Graafschap. Wat heb jij tegen dat de Cambuur? Nee, ik heb niks tegen Cambuur, Harry. Jawel, hou eens op, joh. Hij wil een stadion. De Cambuur is gewoon... Wil je daar ook een stadion voor? Daar wil ik ook een stadion voor. Dat is zo geregeld, hoor. Jongen. Hey, jongens, trouwens, heel wat anders. Hou jij een beetje van spelletjes? Je houdt wel van spelletjes, Zeg toch? maar, zeg maar, wat Of quiz, een quizje? Nou, kom maar. Komt de quiz. Nou. Daar zijn we weer met Arjen Sportquiz. En de vraag van deze week wordt stelt toch Jerry Sint-Juste. Bij NEC speelt oud-Heerenveen-speler Janjo Bikel. In welk land is Janjo geboren? Hey, kill, motherfucker. Is dat A, Guinea-Bissau? Denk je nee, hij komt uit Zweden? Of is het C, Denemarken? Mail je antwoord van waasje naar bient@omroepfriesland.nl en win deze originele rechttas met een handtekening van Jerry Sint-Juste. Ja, Harry, geen idee? Nee, maar totaal niet ook. Ik zeg Guinea-Bissau of wat is het? Het is in ieder geval geen Scandinavië. Nee, ik zeg Guinea-Bissau. Is dat goed? Als het niet goed is, klinkt het sowieso oké, toch? Oké, en trouwens, de prijswinner van Vlien Wieke is Tineke Boersma van de Westereen. Zij kwam met een goede antwoord. Vlien Wieke wie het Swansea City en zij wint daar mooi 2 kaartjes voor Heerenveen en NEC. En ik dit weekend toch weer trouwens op de radio wietwaardig verslag van de Friese clubs in het betellen voetbal. Collega Roelof de Vries zit morgen in het Abelense stadion om verslag te doen van Heerenveen en NEC. En Geert van Tuin jouwt van kwartier van jongen het commentaar bij de wedstrijd FC Twente Chin Cambuur. Nou, dat wie het alweer, Harry. Ons af hier Beansport op televisie, maar op internet praten we altijd nog even terug. Onder oren oer de nieuwe trainer van Sportclub Heerenveen. Zorg ervoor op omroepfriesland.nl/beant. Dus waar weet onthaast en ons alvast een goed weekend. Dag. Welkom waarom bij Bean Sport op internet. Aan tafel nog altijd een journalisten, Harry Vermegen, Jaap Stalenburg en Gerard. Je bent er nog. Ik ben er nog. Dat is ook verbaasd. Ja, dat ik zeg, ja. Hey, op toestel naar Miami. Als ga ik weer in mijn auto zitten. Ik kom hier wel weg. Ik kon niet komen, maar ik kom hier ook gewoon niet meer weg. De late avondvlucht, Harry. Ja, nee. Ik ga weer terug naar de auto. Want je woont nu in Amerika. Ja. Volg je het nog wel een beetje, de Nederlandse competitie? Zeker, ik volg alles. Ja, wie wordt de kampioen dan? Nou, ik denk dat PSV kampioen wordt, omdat zij Guardado hebben. Ja, dat denk ik ook. Maar die is nou geblesseerd. Ja, maar goed, ja. Die wordt ook wel weer eens fit. Kijk, die geeft zelf het antwoord al. Ja, zijn we blij dat we op internet zitten, zeg. Ja. Nee, maar dat is heel simpel. Ja. Guardado maakt het verschil. Eens. En Ajax, die had gewoon 1 miljoen extra moeten uittrekken, want daar gaat het om. Daar praat je over. Zo'n jongen kost 1 miljoen extra. Ja, dat en als, moeten halen. Ja, en als je dat nou doet, dan haal je zo'n Guardado binnen. En door Guardado krijg je ook Moreno binnen. Ja. En zo gaat het door. En dan krijg je dus wat internationale allure en kracht in je elftal. Ja, en dan heb je dus een hele vette kans dat je kampioen wordt, ja. Dus PSV kampioen, Ajax 2. Hoe komt het met Heerenveen? Ja,
Heerenveen, dat weet ik niet. Waar staan die nu dan? Het is zo wisselvallig als wat, jongens. Dat weten jullie beter dan ik, zeg maar. Waar staan Heerenveen? Gemiste kans tot nota. John het verschil. Zit maar een paar punten verschil tussen nummer 3 en nummer 11 of 12. Dat klopt. Heerenveen, jongen, maar die wedstrijden die ze onnodig verliezen. Of zoals Sint-Vitesse, dat ze op een hele kracht liedje te spelen. Zonde man, die hier nog lang vierde staan. Die hier nog lang een seizoen als Heracles. Ja, maar dan winnen ze 3 keer op Riegen. Van Feyenoord, Tjen Cambuur. Ze winnen van Willem II. Dan tink je ze maatje nodig sprong naar het linkerrietje. En dan verliezen ze weer 2 keer Kongelsleers van FC Twente en Tjen Vitesse. Ja, maar dat is echt schande. Die hier echt makkelijk het is bij bizar. de 5 Het is echt heel bizar dit. Zullen we even zien wat Foppe de Haan daar zelf zei? Elke keer als je verliest op zo'n manier, dat is echt vervelend. Hè? Dus dat je verliezen en je bent de street omgegaan en je hebt zelfs een duur mogelijk verkocht. Dan heb je daar wel min of meer vrede mee. Zij steekt nooit echt vrede, maar min of meer. Maar dit doet je zeer. Dat die me echt zeer. Ik vond het heel vervelend. Maar je moet het zo moeilijk mogelijk maken. Nou, en dat zit tussen je, dat is gewoon zo. Ja, daar heb je een bepaald karakter voor nodig. Nou, dat hebben we net altijd, soms wel, maar ik net altijd. Ja, dus is te knikken. Ja, wat is dan dat karakter wat deze ploeg mist? Ja, het is punten. Er worden natuurlijk ook wel rare beslissingen genomen. Je wedstrijd in Zwolle bijvoorbeeld, dat Sint-Just die uiteindelijk gewoon van het begin had moeten spelen en er in paniek ingebracht wordt en dan gelukkig ook scoort. Dat wie dan een fout van Dat weer een fout. Maar en dat verhaal van die spitsen vind ik heel interessant. Eén die tevreden, de ene keer dan legt hij er makkelijk in. Het geldt voor Veerman. En het andere moment denk je dat ze de spits van Spakenburg 2 hebben gehaald met Veerman. Er zit een instabiliteit in dat elftal. En wat Foppe zegt, dat zit waarschijnlijk, dat is meer modern tegenwoordig, zit tussen de oren. Maar er zit iets heel raars in dat elftal. Want tegen Feyenoord speelden ze echt heel goed. En een week later is het weer drama. Dus ja, er is. Maar wat ik bij Heerenveen op dit moment wel zie, dat dit is allemaal wel, de sfeer rond die ploeg is wat positiever. Of dat nou de nieuwe directeur is, of dat eventjes de betere staat zijn. Maar ik denk dat Heerenveen. Zou dat nou al de hoorn van Luc IJzer? Nee, dat zeg ik niet. Maar je merkt wel dat er wat meer. Nee, dat wat rust in de organisatie. Nee, toch? Nee, maar dat gaat. Nee, maar ik wil even. Dat haal ik ook wel degelijk los. Maar je merkt, wat je een beetje merkt rond Foppe is dat er is een groep spelers bij Heerenveen, met name de jongere spelers, die moeten wennen aan de aanpak van Foppe. Die soms, en ik denk dat tussen de oren ook communicatie is, die soms niet helemaal begrijpen wat Foppe bedoelt. En Foppe heeft een manier van trainen die ze ook niet meer gewend zijn. Dat vind ik ook iets wat tussen de oren zit. En volgens mij is dat ook een van de oorzaken. Maar het is zo wisselvallig aan alle kanten. En Foppe krijgt die stabiliteit er ook niet in. Dat is toch ook niet altijd waar. Dat hebben ze toch ook niet in het begin gezegd. Toen wonnen ze een paar keer. Toen was Foppe toch in één keer Foppe. Ja, nee, maar ook tussendoor, toen ging het even goed. Harry, er wordt nu echt door jonge spelers gekankerd dat ze op een ouderwetse manier moeten trainen. Alleen omdat ze misschien, dat is echt. Omdat ze af en toe moeten opdrukken, moeten gymnastieken. Daar wordt lacherig door jonge spelers over gedaan. Ja. Kijk, dat is natuurlijk bizar. Want Foppe is natuurlijk toch wel een goede trainer. Ja, dat denk ik wel, ja. Ja, vind je Foppe een goede trainer? Nou, ik denk het wel. Ja. Ik kan het niet goed inschatten, want ik ben er niet elke dag bij. Hij loopt al jaren mee. Jij en ik en hier allemaal, we weten het allemaal niet. Want we doen ook maar dat. Ja. We hebben allemaal geen idee. Er is niemand die de trainersdiploma heeft. Nee, je kan het alleen maar bepalen als je daar elke dag bovenop zit en weet hoe hij met spelers praat en hoe je het team begeleidt en hoe die in de kleedkamer doet. En zijn we er allemaal bij? Niet. Dus dat weten wij ook niet of hij een goede trainer Harry, is. Er is in de tussentijd. We kunnen het alleen maar zeggen van, hij wint of verliest. Nee, maar er is natuurlijk wel iets anders ontstaan. Ja, maar hij krijgt het niet stabiel, ja. Nee, maar luister, er is nog wat anders. Kijk, als je met trainers praat, en vaak weten trainers ook niet waarom ze winnen en verliezen. Klopt. Nee, vraag nou eens aan Mourinho hoe het nou kan dat hij eerst kampioen wordt. En dan gewoon een paar maanden later krijgt hij het hele elftal niet meer aan de praat. Nou, daar heb ik bij Mourinho nog wel eens het idee met Chelsea dat het hele elftal saboteerde omdat ze van de trainer af wilden. Nee, maar dat speelt ook. Ja, maar trainers weten het vaak ook niet meer. Die weten ook niet waarom ze winnen en niet. Harry, het zit nog anders. Er zijn ook geen spelers meer die op een gegeven moment in de kleedkamer zeggen, jongens, wat die trainer ook doet, we gaan het wel zo doen. Kijk, Guus Hiddink in zijn begintijd, die won de Europa Cup 1, omdat Guus heel slim koffie dronk met de bepalende spelers en daar zijn tactiek op. Die had spelers die in het veld vertaalden wat hij wilde. Ja? En daar is Guus groot mee geworden. Maar je hebt nu van die trainers, dat is gerobotiseerd. Tegenwoordig zien trainers er allemaal hetzelfde uit. Ik zie amper het verschil tussen Keizer en Streppel bijvoorbeeld. Ja, het is eenheidsworst. Ja, kijk, en wat, maar ik begrijp wel dat jullie er achteraan gaan, want jullie werken hier, jij werkt hier en jij werkt hier ook. En natuurlijk, als ik 15 spelers of 20 van Heerenveen ga vragen wat vinden we van Foppe, kan ik er altijd 5 vinden die dat helemaal niks vinden. Ja, de nummers 11 tot en met 16. Nou, dat is echt 12 tot en met 16. Dat is echt niet moeilijk. Ja, klopt. Ja, nou, en dat vind ik dan niks. Dat vind ik dan niks. Nee, maar
Daar hou ik niet van. Nee, maar wacht even. Ik zeg niet dat Foppe niks is. Ik draai het Nee, om. maar ik hou Je niet- merkt dat een aantal spelers, jonge spelers, moet wennen aan zijn op. Kijk, Fop is een type trainer die heel succesvol is geweest vanaf, laten we zeggen, halverwege de jaren 80 tot 2010 of zo. En je merkt dat er nu een categorie spelers is, die zijn anders opgegroeid. Die zitten met koptelefoons op hun hartjes. Nou, dat wilden die ook niet meer. Die zijn een ander type training gewend. Ja. Die werden gepamperd. Daar lopen zaakwaarnemers omheen. Daar lopen vaders omheen die denken dat ze de nieuwe Maradona in huis Tijden zijn hebben. veranderd. De Ja. tijden zijn veranderd. En je merkt dat Foppe zichzelf gebleven is en dat de omgeving verandert. Dat is het echt. Ja, maar even los van Foppe, er speelt nog iets. Want het heeft ook met onderling acceptatie te maken in voetbalploegen. Ja, dat is een beetje zo'n zweverige term. Daar komt die prachtige term. Ik ga hem straks in mijn telefoon Ja, zetten. nee, Ga maar door, ja. het is... Schrijf mij, jongens. Er waren van die tijden dat ervaren spelers met de vuist op tafel slaan. Exact. En dat hebben we zelfs in het amateurvoetbal nog wel gehad. Dan was de plaatselijke dorpsgek bij wijze van spreken. Als die zei van je moet zo en zo doen, dan ging je dat als 18-jarige doen. Was in het profvoetbal ook zo. Dat heb je nu ook niet meer. Want als bij wijze van spreken Joey van den Berg, ik noem maar een voorbeeld, Precies. wat zegt. Ja. Dan zijn er een paar jongens misschien, ik zeg niet dat het zo is, maar misschien die denken van ja, het zal wel. Maar Heb dat is jij eigenlijk hem een ook? beetje de kritiek Exact. nou. Want Ja, Joey maar van den dat Berg heeft is bij de alle enige ploegen. jongen die nou 30 hier is. Hè. De routinier eigenlijk. Ja. En het is de hele week eigenlijk ginnegappen en leuk. Maar er moet ook gewoon punten op het kleed komen. Exact. Maar En wat die eigenlijk wat jullie altijd zouden moeten schrijven, elke week weer. Waarom zit Ron Jans daar nog niet? Ron Jans heeft daar gezeten. Ja, die had daar nog steeds moeten zitten. Ja, En dat maar- zou je elke week weer moeten schrijven. Ja, maar Want dat is een schande en dat heeft die club wel gedaan. Want die hebben dus de aardigste trainer. Ja, maar Weggetreiterd. Hoe krijg je dat nou voor elkaar? Harry, ik moet er wel bij zeggen dat onze vriend Jans met ongeveer de 80% van de spelersgroep al overhoop lag. Met de Bas Dosten, met de Assaidis, noem ze maar op. Maar goed, dat we toch Jan goed trainers hebben, jongens. Dat we toch goed trainers hebben. Want is er eigenlijk nog nieuws van de trainersfront? Ik bedoel, Ernst Faber naar Groningen. Ja, het is een Langeler, hele, Heerenveen. het is een kaartenhuis nu. Het is bijna een kaartenhuisachtige constructie. Wie het eerst beweegt, het moet nu bewogen worden, als Groningen. Even een scenariootje. Wij zijn er bijna als Groningen kiest voor Faber. Ja. En dat is volgens de ene noordelijke krant de eerste keus. En volgens de correspondent van het Algemeen Dagblad in het noorden niet. Dus daar zijn we niet over eens. Nee. Als Faber naar Groningen gaat, dan zou Langeler de optie, dat is overigens een vriend en bijna buurman en goede bekende van Ron Jans. Juist. Buurman niet. Ja. Komt uit Zwolle ook. Klopt, ja. Dan gaat Langeler naar Heerenveen, is de theorie. Ja. Dan dan is Dick Lukien, die nu zijn kruid droog houdt, want die hoopt nog steeds hoofdtrainer te worden bij Groningen. Die zou dan verhuizen naar Emmen. Ja. Nou is Emmen inmiddels, dan komt Heerenveen weer in beeld. Emmen is wat geïrriteerd op het feit dat Dick Lukien Emmen als tweede keus beschouwt. Ja. En daar komt ineens Timo Klompen in beeld. En zou bij Timo Emmen. Klompen naar Emmen toe gaan? Ik was gisteren bij Drents Sportgala. Nou, dat is een cirkeltje rond. Nee, maar, een cirkeltje rond, nee, ja. maar ik zeg niet in Emmen gaat. Ik was gisteren bij Drents Sportgala. Daar was nogal wat Skybox volk van Emmen. En Daar had je Skybox, geen verbod? Daar had ik geen verbod. Want bij Emmen zijn behalve de directeur ook verder heel veel aardige mensen. En daar werd toch de naam. Daar is wat irritatie over Lukien. Dus er is een optie nu dat er met Klompen gesproken gaat worden over Emmen. Ik zeg het heel voorzichtig. Dus geen verhalen van Klompen gaan naar Emmen. Maar hij staat er wel op het lijstje. Oké, dus en dan Langeler zou dan misschien wel een hele logische kandidaat wezen van Heerenveen. Lijkt het mij ook, maar als dit zei jij, ik hoop dat mensen thuis mais kunnen hè? Ben je het met me eens, Met pijltjes. Nou, ik kan jou wel volgen, maar het is natuurlijk wel een bizarre constructie. Nee, maar weet je wat? Maar het enige wat... Nee, maar er is gaan met Faber. Dan? Nee, maar er is iets anders aan de hand. Dat zei ik Want dat is een goeie hoor, die Nee, dat is een Faber. hele goeie, maar er is iets anders aan de hand. Hallo. Dat is dat Heerenveen tot gisteren gehoopt heeft en ook gesprekken gevoerd heeft, gehoopt dat Gert-Jan Verbeek toch naar Heerenveen zou gaan. Ja. Hij vertelde gisteren ook in Bochum dat hij gepolst gesproken is. Hij heeft het dus verlengd hè, met 2 jaar. Hij Uiteindelijk heeft hij met 2 Bochum. jaar verlengd, maar ik denk dat er bij Heerenveen een hoop mensen waren die hadden gehoopt dat hij daar zou tekenen. En dus die zitten nu op het scenario Langeler, maar die hebben ook weer het gevoel van ja, als Langeler Heerenveen moet geen tweede keus zijn. Het moet niet zo zijn omdat Faber kiest voor Groningen, daar Langeler geen trainer wordt, hij dan maar naar Heerenveen komt. Dus het gaat ook een beetje om ego's. Het is het is een kriskras, een warboel. Maar Het is trouwens, heel ingewikkeld. Jij hebt met Henk de Jong gesproken. Ja. Is dat nog een optie dat Henk misschien als assistent gaat naar Duitsland, als assistent van Verbeek bij Bochum? Nou ja, dat zou kunnen. Heb je dat Waarom gevraagd? zou- Dat heb ik niet aan hem gevraagd, maar ik denk dat hij dat wel zou doen en overwegen, ja. Ik denk het. Als hij daarvoor gevraagd wordt, dan zou hij dat zeker doen. Nou, jouwt hij dus zijn hoofdtrainerschap, die geeft hij dan op. Dan gaat dat doet Schreuder ook bij Hoffenheim. Soms moet je stappen maken in je carrière. Ja. Kijk, en voor hem zou dat een hele verstandige zijn. Want? Nou ja,
hij komt natuurlijk nu uit een beetje een vervelende situatie met Cambuur. Ja. Snap je? Dus nou is er niet direct een club die zegt, we gaan die Henk de Jong nemen als hoofdtrainer. Nee. Dus voor hem zou heel handig zijn, bij een beetje club met aanzien, assistent. En van daaruit weer terug. Je carrière weer terugbuigen. Denk je hem direct zo, hoor? Ja, want ik ga juist met hem praten. En het enige wat hij voor toekomstplan heeft, concreet, is dat er bij eens naar Marco Borsato gaat met een vrouw. Ja, Ja. dat vind ik ook En weer dat- zo. Wat, nee, daar krijg je dat is- jeuk van, en dat van is dat waar. soort Dat dingen. speelt niks op Dat dit is wel moment. een goed idee. Want Ja, ik er hoorde speelt vandaag dat er een onderzoek was dat stelletjes die naar muziek luisteren, dat de liefde positief beïnvloedt. Dus misschien heeft hij dat onderzoek. Maar goed, dat Dat hangt, dat hangt wel van de muziek af, Bos. Ja, dat is waar. Absoluut. Ja, Marco Borsato. Afschuwelijk. Het smaakt verschil. Maar als Bochum nou promoveert, stel, het kan. Het is in vijfde, dus het kan nog. Ik bedoel, extra assistent erbij, Henk de Jong naar Bochum, lekker met Verbeek. Nou, In de Bundesliga. Het zijn tuurlijk. wel echte vrienden van elkaar. Verbeek en dat is toch volle beter dan bij wie spreken nou, neem maar wat, FC Emmen of Go Ahead Eagles. Nou, Go Ahead Eagles, dat Go past Ahead echt Eagles wel is bij hij hem. ook in Past wel beeld, bij hè? hem. Go Ahead is die in beeld, ja. Ja, dat binnen geruchten. Past wel bij hem. Ja. Dus dat zou een hele goede zijn voor Henk de Jong. Oké. Ja. Die gaan... Ja, naar Duitsland of naar Go Ahead Eagles? Nee, Duitsland. Duitsland. Even in Nederland weghouden. Ja, en dan verheug ik me er nog op dat Verbeek dan een keer afwezig is en dan Henk de Jong een persconferentie. Dan in de Olympia en dan in München, in de Allianz Arena. Naast Ancelotti. Naast Ancelotti. Ancelotti en Dat Henk zou de Jong. toch mijn droombeeld zijn. Kom op. Ja. Want jullie hebben ook nog in een ver verleden samengewerkt, Bij hè? Ja. Veronica. We hadden bij Veronica destijds 3 sportredacties, half sportredacties. Ja, Kantoortje aan het Lapersveld. Ja, ja. Kantoortje 1, dat was Harry met meneer Spaan. Dat Ja. is de grote voetbalkenner die na het WK voetbal in het Parool van Persie een 9 gaf en Robben een 6. Oh, oké. Harry, Kan je nagaan. ik vond Harry altijd aardiger dan Henk. Oké. En dan hadden we nog een televisieredactie bij. Gelukkig is Harry hier niet. Of Nee. is Henk hier niet? Ja, Ja, dat maakt is niet niet Sorry. Maakt niet uit. Nou, je luistert. Hij Komt nog binnen. zeg. Verder hadden wij Bob de Jong, inmiddels overleden. Die had een redactie die zich vooral met kickboksen en racen bezig hield. Ja. En er zat nog een redactie radiosport. En die deden gewoon het voetbal en alle andere grote mensensport. Bob de Jong was van de heilige koe. Was voor de heilige koe. Ja, Bob was een legendarische met collega. motoren. Juist. Legendarisch. Die had zich op een gegeven moment verbonden aan de Indianen. En die liep met zo'n Indianenstaart door het pand. Geweldig. Maar mooie tijd? Nou ja, dat was wel een leuke tijd. Bij Want wij- onder Rob bij Oud. bij Veronica toen nieuwe koeien maakten wij. Ja, Nou, het was echt een geweldig succes hoor. Het was ja, echt leuk. absoluut. Nog een groter succes dan eigenlijk Pisa en Verona. Nee, maar vergis je niet. Ik wil het zeggen. Harry en Henk konden niet over straat hoor, in die tijd. Nou, maar goed, in de tijd van Pisa keken er gewoon 5 miljoen mensen. Dat bedoel ik. Ik bedoel, dan ging ik een keertje leuk met de boot mee. Dan gingen we op vakantie naar Ameland. Ja. En halverwege de rit vroeg de kapitein of ik alsjeblieft in het midden wilde gaan zitten. Want er stonden 4000 man aan één kant van die boot. Ja. Hij Ging zei, het zo gek? Ging het zo gek? Nou ja, ik ben ook een dag later teruggegaan. Want er stonden elke dag 200 mensen voor mijn huisje. Ja. Op Ameland. Ja, en weg. En Dat weer kon je naar wel huis. vinden. Nee, en weer naar huis toen. Ja. Ja, weer naar huis. Nee, maar Veronica in die tijd, dat was echt fantastisch. We hadden Rob Oud, alles kon ook, hè? Ja. Als jij vond dat je in Zuid-Afrika moest gaan filmen Ja, voor hoor. een leuk onderwerp, dan ging je gewoon. Ja, daar ging je. En Rob Oud, ik denk dat Rob Oud echt de grootste visionair op tv-gebied in Nederland ooit gehad heeft. En het was echt een sfeertje van... Maar Rob Oud, was dat niet dezelfde meneer van de Pin-Up Club? Of niet? Nee, dat was chef Ah, oké. Rademakers. Of verlagen we nou het niveau in dit programma? Nee, Dat programma ken ik dan ken niet. jij weer. Nee, wacht even. Rob Oud liet wel chef Rademakers dat programma maken. En Ja, dat wel. jongens, we hebben echt bij Veronica hebben we de mooiste tijd van ons leven gehad. Toen kon alles. Je was jong, je wilde wat. En het was seks, drugs en rock'n'roll. Ja, maar ja, we konden elk programma maken en niemand Ja, bemoeide zich niemand met moeite niks. zich ermee. Niks. Nee, niks. Gewoon. Ja. En dat is eigenlijk nu weer met internet. Ja, ik zie dat klopt, dat wat jij zegt. Ik Ja. zie het nu ook met de jongens van Maar Poont. heerlijk jongen, want ik Ja. ook. Ik pak een cameraatje, ik ga lopen en ik draai. En Maar jij filmt ook heel veel met je telefoon. Nee, maar ik heb ook een eigen cameraatje. Ja, weet je wat ik nou zo leuk vind? Sorry, Frits ik Barend heb doet zo'n precies klein hetzelfde. cameraatje, hup. Ja, dus die oude zogenaamde, dus aanleiding oude mannen, dat zijn nu de trendsetters in nieuwe verslaggeving. Ja. Frits Barend, dat zou je verbazen, als die ergens is en die hoort nieuws, die pakt zijn telefoon Ja, en die telefoon maakt een ook. interviewtje. En dat zet hij online. Ja. Terwijl ik de arrogantie gisteravond van mevrouw Jinek tegen de jongens van Poont, hoe ze het in hun hoofd haalden Om op om internet te de gaan. heilige tv in de steek te laten op internet te gaan.
Ik vond dat Kastrik er zeer beheerst op reageerde. De arrogantie. Ik denk dat de toekomst, wat Harry zegt, bij jongens als Harry en Frits Barend ligt. Nou ja, en eigenlijk bij Bein Sport, want we zitten nou ook op internet, hè? Laten we eerlijk zijn. Ja, dit is het gewoon. Dit is internet. Dit is internet. Kijk, voor jou is het ook een lekker gevoel, ja. Ik vind het nu ook lekker, er zitten hier. Dan zit je toch, bij de toekomst, je ruikt de toekomst. Weet je wel, je denkt toch, ik zit er toch bij. Ja, maar ik vind het wel een fenomeen dat het over het algemeen de oudere journalisten zijn, die de trendsetters zijn. Er is verder daaronder, daar hadden we het voor de uitzending over. Kijk, je zit nu bij Studio Voetbal, daar zitten iedere week bijna dezelfde wauwelaars. Er is een groep journalisten aan het staan van rond de 20, bij sites als Catenaccio en FC Afkikken. Ja. Er is een fantastische generatie nieuwe voetbalanalisten, die eigenlijk vooral op internet actief zijn. Die op internet een grotere naam zijn dan Ronald Waterreus. Ja. Of Pierre van Hooijdonk. Zeker. Dus ik vind het wel een mooie tijd. Die zijn ook echt van de cijfertjes. Hè? En echt met statistieken. En die kunnen dus alles onderbouwen. Of bijvoorbeeld onderuit halen wat iemand als Waterreus zegt. Ja, en, die doen dat ook iedere week. Ja, en daar wordt wel eens lacherig over gedaan. Maar dat ik neem ze heel serieus. Ja, jij neemt ze, maar anderen doen dat. Voor mij is de beste sportjournalist van Nederland een volkomen onbekende jongen. Jean-Paul Rizon. Volgt u hem allemaal op Twitter. Die iedere vrijdagavond in de trein stapt. En dan op vrijdagavond een tweede Bundesliga-wedstrijd in Duitsland bezoekt. Dan met de trein doorgaat naar België om naar Leuven tegen La Louvière te gaan kijken. Ja, en de volgende dag bij Lille tegen Monaco zit en dan weer naar huis. We gaan zo afsluiten natuurlijk. Hè? We gaan afsluiten. Maar luister even, als we gaan afsluiten. Als jullie bij de Friese derby zitten, hè, voor wie zijn jullie dan? Daar komt hij. Voor welke club ben je dan? Ik ben niet voor een club. Ja, nee. Jij wel. Jij wel. Slap op. Wist ik wel. Ja, wist ik wel. Jij wel, Gerard. Nee. Jawel, jij wel. Maar jongens, we kunnen niet eens afsluiten zo. Kom op nou. Jij wel, Gerard. Nee. Nou. Jij wil mij dat hokje doen? Nee, ik hou niet een hokje. Nee. Ik duw geen enkel hokje. Nee, jij niet, maar ja. Nee, maar ik vraag wel voor welke club ben je. Ja, maar ja, je hoeft niet per se voor iemand te zijn. Natuurlijk, je hebt voorkeur voor één. Nee, dat maakt me echt geen zak uit. Ben je voor die pompplein of ben je voor dat gele ei? Wat ben je voor? Kom op, zeg het maar. Het enige belang wat ik heb is een mooi verhaal schrijven als journalist en een mooie wedstrijd zien als liefhebber. En of het dan 10-8 wordt of 5-0, maakt me geen zak uit. Hey jongens, we zijn weer ook niet af. Nee, we gaan gewoon door. Gooi die hut, gooi die hut uit. Je verwacht het misschien niet, maar we zijn toch wel weer veel dingen wijzer geworden. Want PSV wordt kampioen. Ajax wordt 2. Ja. Cambuur degradeert niet. Nee, ik denk van niet. Nee, ik denk nee toch? Gerard is voor Cambuur. Nee, en jij gaat straks gewoon rustig via Tegem weer richting Amsterdam. Nou, die navigatie die is nog zo van slag. Hij zit morgen nog in Tegem. Ja, ik denk dat ik hij blijft slapen in Tegem. Nou, ik ga zo een postduif hier halen. Die trek ik hier in Weiland uit en die laat ik voor me uitvliegen. Morgen geen uitzending, jongens. Heren, Tiegetank voor je verhaal en van je komst. Ons hier, Bein Sport op internet. Ik zou zeggen, nog heel gezellig weekend. Dag. Our planet may be home to 30 million different kinds of animals. Each individual locked in his own lifelong fight for survival. And deep down in the wilderness of Africa lives the King of Congo. Meanwhile, we know who his favorite soccer player is. Henny Maier. That's very nice, Your Highness, but we are here for a prediction. Twente Cambuur. Ja, Sheikh is een goede voetballer, technisch goed. Maar Sheikh is niet Henny Maier. Cambuur kan winnen. Henny Maier. Bein Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.